top juiste toer Sam in, er hien deren vallen kin. Het hele gewicht is 4 ton wat erop zit. Je zat maar op een holle krijgen, dan is het al rond met het hele verhaal. En rook- en smokeverbod op het Ameland. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. Inwoners van de Jouwer hebben mogelijk jarenlang in gevaar west troch de ministerie van de juiste toer. Dat zei de restaurateur die het houtwerk besjoen had. De gemeente is het er net mee eens. Hij hier wel de rouwwaaien kennen. En dan hier de gevolgen in de midstritten op een Jouwer net de Oceaan-West. Dit wie voor de stichting gewoon een heel verstandig besluit om te zeggen, we halen maar rouw. We willen het risico niet nemen, dat kan wel deden vallen. Het hele gewicht is 4 ton wat erop zit. Het is uiteindelijk misschien net vallen, maar je zat maar op een holle krijgen, dan is het al rond met het hele verhaal. Het bopperste stuk van de toer is ontaarste troch de boemte Kiefkrobbe. Pas nodig blikken dat het houtwerk er meer ontaar is. De stichting Behoud Rijksmonumenten de Frieske Maarten vindt dat het de gemeente te verwieten is en dat zij het herstel betalen moeten. Een eigenaar die een gebouw verkeert, die is bij wet verplicht dat het gebouw in veilige staat wezen moet. En dat blijkt hier net zo te wezen. Nevens de gemeente het er geen gevaar west. We hebben zijn van ja, het is inderdaad goed dat er nou maatregels genomen worden en dat de boppenkant van die toer aangeeft. Maar dat is natuurlijk nog wat anders dan dat de situatie acuut levensgevaarlijk weer. Want dat weer nevens dus net zo. De gemeente wil 2 ton bijdragen aan de restauratie, maar dat is nog net genoeg. Er moet 3 ton op het leed komen. Takom Wieke praat de Frieske Maarten daarover. Geen sigaretten opsteken in de natuur en net barbecuen. In de bosken en op natuurterrein op het Ameland geldt van nu aan een smoke- en stookverbod. Dat had de gemeente besloten naar aanleiding van de onhoudende droogte. Het verbod houdt in dat je op 30 meter van een kwetsbaar gebied geen vuurbroeken maaien. Het verbod geldt in alle gevallen onder 24 juli. Afhankelijk van de waarsomstandigheden kan deze datum nog wijzigen worden. De gemeente Ljouwert wil de verkoop van gniesgas van 1 januari stakkenmieraan verbieden op evenementen. Het college van BMW wil dat verbod invieren op evenementen naar vragen van de VVD en het CDA in de gemeente Rieën. Het broeken van gniesgas in de horeca wordt net verbieden. De gemeente Silvol, maar de ondernemers in het uitgaansgebied om tafel om te praten werd ze onvoldaan matten. Want ze binnen de horecagelegenheden verantwoordelijk voor de veiligheid van de broekers van het lachgas. Creatievelingen in Friesland wrakselen naar het culturele haardstatier om zaken varrekoord te krijgen. De culturele sector die had vliegen hier een flinke boost gekregen, maar het is maar de vraag of dat extra bloot. Een van die minskipsprojecten die het naar het werkje trok heeft, is de Landschapssymfonie in Jestermar. Het is een ode aan het bijzondere coulissenlandschap in de noordelijke Frieske Wadden. Het publiek kuiert langs de Beemwalendel van scène naar scène. De ziel bouwt worden. De macht bouwt worden. De opslagcapaciteit moet verhoogd worden. Meest kunt omjouwing werken geer met professionals. Er zijn een soort van dit soort projecten in het culturele haardstad hier. Ja, het gaat terug, maar het is wel het werkje. Vorig jaar wie de volle meer eigenlijk yield voor dit soort projecten. En nu is het alles bij elkaar sprokkelen. Hoe zeg je naar het landschap daar? De ene die shuttle in een bagage, maar ik er dan bijvoorbeeld erin. En ja, ik zie bijvoorbeeld 10 of 15 verschillende soorten. En dat is gas, maar ook een bom. En ja, dat valt me soms wel op van ja, het is hartstikke stil. Maar ik denk als het goed luistert en op de juiste momenten, ik zei, dan is het er wel. Het culturele haardstad hier, het laten zien dat die mix tussen profs en amateurs, dat die eigenlijk een soort van in een nieuwe formule krijgt oren projecten kenmaatje. Het zou toch zonde wezen dat de noise aan hier het langzaam weer alle jaar verdwijnt en weer waarom gaat naar hoe het wie. En dan hebben we nog het waar. Hier is Piet Paulusma. Joen, een mooie ondergang van de zinnen. Vannacht vrij helder waar en vannacht een temperatuur om de bij de 11 graden in. De wind, nat eerst, letter wat meer eerstelijk, zwak of matig. Morgen, de zinnen erbij, ik bewolking en Sam 21 graden in het eerste, misschien wel 23 graden. Een nat eerste wind, die is matig. Morgen krijgt 3 en 4. En dit wie Kijk op Friesland. Zorg voor meer nieuws op onze website, omroepfriesland.nl is dat, of op de Omroep app. Nog een hele noffelijke jong verder.